Zelfs bij een haaspak heeft nu een dinges. Wat hebben ze? Een sticker van boom. Oké, ik ben hier vandaag niet in mijn huis. Ik ben hier vandaag in het huis van Stefania. Instagram in de beschrijving. Ruud, die de pop aan het opblazen is momenteel. Instagram in de beschrijving. En Bento, je sowieso al gezien op de story toen dat hij de broek kocht in mijn winkel. Instagram ook in de beschrijving. Applausje. Hey. Ik heb iets very cool in mijn brievenbus gekregen en we gaan dat vandaag uittesten voor jullie. Als er mensen zijn die nog geen eindejaarsgeschenkje hebben, totaal niet weten wat je geven, dit spel kun je echt aan iedereen geven. Hoe is het doen? Het spel met de opblaaspop en de opdrachten. Voor de kotstudenten is dit ideaal. Ik heb hier dus de doos, zoals je ziet. Je kunt het spel op meerdere plaatsen krijgen. Er staat hier ook zeker een link in de beschrijving waar je het kunt bestellen. Wat krijg je in de doos? De pop natuurlijk. Kaartjes. Een handleiding en een boekje voor de punten, want het is mijn rondes. Oké, ik ga voor jullie de spelregels voorlezen. Er zitten 110 opdrachtkaartjes in. Blaas de dude op met je mond of met een elektrische pomp. Maar ja, Ruud is evenveel waard als een elektrische pomp, dus dank u daarvoor. Blaas de dude niet helemaal vol, zodat hij zijn armen en zijn benen kan bewegen. Noteer de namen van alle spelers op het scoreformulier. Dat gaan we zo dadelijk doen. Bepaal met welke kleur op de speelkaart jullie willen spelen. Rood of blauw. Download de Dude app met de timer en leuke extra's of gebruik de timer van je telefoon. Oké, terwijl wij de app downloaden, want dat is natuurlijk veel leuker met de app, download hem ook alvast, ga ik het spelletje uitleggen. Dus wat is de bedoeling? Lees de onderstreepte zin hardop voor, bijvoorbeeld wat zijn we aan het doen of welke sport doet de dude. Beeld zonder geluid. Stefania. Samen met de dude uit wat er op de kaart staat. De eerste speler met het juiste antwoord krijgt de kaart. Dus gedurende de 45 seconden moet je dus heel de tijd dingen uitbeelden. En als dat om is, is het pas tijd voor de volgende uit te beelden. Hoe meer dat je kunt uitbeelden, hoe beter dat je bent. Je hebt dus die vraagtekentjes en je hebt de mannetjes. En dus ja, als je het juist hebt geraden, moet je het bij het vraagteken zetten. En als je het goed hebt uitgebeeld bij het mannetje. Nu is de volgende speler aan de beurt om samen met de dude iets uit te beelden. Zodra iedereen 1 keer aan de beurt is geweest, is de eerste ronde voorbij. Let op, in ronde 4 verdient iedereen 2 punten per kaart. Wij gaan namen invullen. Dat is Rudy. Dan ben ik Bob zeker. Bob. Stefanie. Stefanie en ik Brenda. Stefanie en Brenda. 2000 years later. Welke dans doet de dude? Oh mijn god, hoe moet dat doen? Wat? Talendansen. Ja! Ballet. Slang. Dansen. Wals. Tuinen. Ja, stop. Skaten. Wat zijn we aan het doen? Slapen. Lepeltje. Nee. En mijn bed leggen. Doodgaan. Angst. Wat zijn we aan het doen? Massage. Massageolie. Massageolie aanbrengen. Uw tijd is op. Wat zonnecrème. Oh my god, wie zit er nu op iemand van zonnecrème aan? Ja, wat veel mensen. En Temptation Island. Wat zijn we aan het doen? Een Polonaise. Ja! Wat zijn we aan het doen? Een stoppertje spelen. Ja! Goeie! Nice! Welke teken zien we? Een luchtballon. Wat niet? Wat? Een kaars. Nee. Nee. Een teken. Wat? Een teken. Wat? Verdrinken! Nee. Een teken. Wat? Ja. Ja! Oh my god! Ik was nog 3 decibels hoger, daarom heb ik het kaartje. Ja. Welke beroemde ster zijn wij? Koning. Mathilda Philippe. Oh. Wat zijn we aan het doen? Adwezen. Kijken. Ontdekken. mensen. Reden. Heks. Autoreden. De tour. Op reis, citytrip. Stop. Heks. De wegwijzen. Oh ja. Wat is het dude aan het doen? Dansen. Nee. Feesten. Disco.
Zwaaien. Autostop. Nee. Politieagent. Jeugd. Ja! Wat zijn we aan het doen? Vliegen. Nee. Luchtstop. Luchtstop. Hoe doe je dat? En ja, zo dat ze zo bij de best. Vliegtuig. Wat zijn we aan het doen? Tandenpoetsen. De neus haar epileren. Knijpen. Knijpen. Masseren. Puistjes uitkneden. Haar uittrekken. Nee, we kunnen dat. Piercing. Ja, heel nice. Wie is de dude? Een dokter, een patiënt. Dood. Een mummie. Een zombie. Een monster. Frankenstein. Een zombie. Een hypnotiseerde mens. Nee, haal ik dat uitbeeld. Iemand onder hypnose. Een jager. Een konijn. Een stier. Een slachtoffer. Een dier in een bos. Ja, de tijd is om. Door een roosje. Waarom heb je hem niet gekust? Ah ja, vertel dat best nu weet je wat. We moesten de cactus hebben gepakt, dat prikt ook in. Wat is de dude? Zwanger. Ja. Wat ben ik? Handicap. Dronken. Een konijn. Een springhaan. Een kikker. Een paard. Ik zie niet, hè. Een ezel. Een ruiter. Hoe laat is het? Fuck. 12 uur. Ja! Wat is er nou weer met de dude? Hij struikelt, hij breekt zijn voet. Je bent zeer gedaan. Op een stenen staan. Een eeuwblokje getorn. Is het tegenstoten. Kakka. Hij kan niet de handen. Hondendrol. Oh. Ja, dat is bijna Is het echt? Oh, je hebt mensen die gaan het aanschaffen. echt leuk. Voor opnieuw nieuwjaar met mijn vrienden. Ja, hè. Is die van jou? Ja. Waar is de dude? Aan het skiën, op een schaatspiste. Op een loopbaan. Vallen in een zwembad. Vleebaan. Op een leebaan in een speeltuin. Aan het zwemmen in het En plopsalam. Oei, dat is zoiets bij vallen. Aan het sleren. Met zijn buik. Joggen. Loopband. Ja. Wat zijn we aan het doen? Borstvoeding geven. Wat zijn we aan het doen? Dekkertje. Ja. Wat zijn we aan het doen? Kijken. Vragen. Babbelen met de buur. Informatie. Voorstellen. Wat ben ik aan het doen? Kappelen. Wat ben ik aan het doen? Ja. Wat zijn we aan het doen? Ga toch nog doen. Kussen. Oh, dat wordt Neuzen. Welke dans doet het doen? Polonaise. Van de moonwalk. Jij dacht dat Hoe kun je vloeren? Dat je dat gelezen hebt. Twerken. Oh my god. Wat is je doet aan het doen? Zitten. Zwaaien. Roken. En dan heb je zo op de hoofd. Chillen. Ah, chillen. Op een catwalk. Ja. Oh, mijn katrol. Ik ben dood. Beelden uit. Weg de rook. Uit de kast komen. Welke dans doet je doen? Op Lego-blokken lopen. Welke dans doet je doen? Tapdansen. Wat is de dude aan het doen? Wassen. Eten. Warme chocomel. Pasta. Stutjes smeren. Brood smeren. Ja, roeren. Ja. Oh, wat zijn we aan het doen? Kussengevecht. Ja! Welk beroep stel ze je in? Ik heb het vast. Ik heb iets vast. Samsung Sinterklaas en Zwarte Piet! Sinterklaas en geschminkte Piet. Woke Twitter. Wat is de dude aan het doen? Koken, pannenkoeken, piano, handen klappen. Djembe, briblabla. Allee. Een cocktail. Als je nee, de ketchup song. Nee. Jong leren. Ah ja. Oh, zo. Wow, you're so talented. Wat is de dude aan het doen? Ah, Breakset. breakset. Spreek het!
voorbereid zijn. Wat is het dude aan het doen? Pompen, sit-ups, biceps, wat is het? Het duwt op zijn pietje. Komt daar. Die heeft geen pier. Ja, Nee, wat heet tekenen? Als je het spel koopt, kan je het zelf tekenen. Dan kan je hem een goede nulbaar geven ook. Welke film is dit? Nee! Superman. Ja. Welke sport doet de dude? Badminton, tennis, paardrijden, bungee jumpen, trampoline springen. Speerwerk. Ik heb een mop. Hoe voelt de dude zich? Wat zou de dude moeten eten? Frietjes. Activia, waarom? Hij heeft een opgeblazen gevoel. Wat zijn we aan het doen? Ja. Wauw. Selfie nemen! Selfie nemen! Wat is de dude aan het doen? Een zeepel! Ja! Dus wij vonden het allemaal een superleuk spel. Maar ze biedt al gestopt zijn met film nog een beetje spelen. Ook al hebben we super veel honger en we willen vrienden aan nee. Maar gaan verder spelen, want het is bijna tof. Ik vind het bijna goed ding voor aan iemand te geven voor eindejaar. Als je nog geen cadeau hebt, is dat echt een aanrader. Garandeerd fun. Stel je voor dat je dronken bent en dat je kan Oh my god, dat moet weer Dat nice. moet heel leuk zijn gewoon. I'm drunk. Ja. Ook al geef je het niet als cadeau, koop het gewoon voor jezelf. Ik vind het een machtig spel. Zou ik het aanraden? Willen jullie meer spelletjes, speelgoed, andere dingen uitgetest zien worden? Laat het dan zeker weten. Ik ga het nu al zeggen, ik heb alvast nog een video waar ik speelgoed uittest met mijn broer en zus. Maar dit spel was echt top. Ik ben echt blij. Ik ging eerst kijken of het in een giveaway weg te geven, maar ik ga het niet doen. Ik vind het veel te leuk. Ik ga het voor mezelf houden, sorry. Ik ga nog een andere giveaway doen voor jullie. Wil iedereen nog iets zeggen? Groetjes doen aan de mama of zo? Tada! Groetjes. Bye bye. Oké, dus zoals ik zeg, alle linkjes staan hieronder waarmee dat ik dus bedoel hun Instagram en andere kanalen als ze erin willen. Waar je het spel kunt vinden staat er ook onder. Ik denk dat je het eigenlijk in elke winkel kunt vinden. Ik heb gehoord dat je het al hebt zien staan in Bart Smit. Dus ja, haal het zeker in huis. Gegarandeerd fun. We hebben niet alle opdrachten voorgelezen. Want er zitten dus alle soorten opdrachten in. Moeilijk, makkelijk, je ziet het wel. En dat was het. Dus ik wil jullie zeker bedanken voor het kijken. Laat zeker weten in de comments als je dat nog wilt zien. Vond je het een leuke video? Like het dan ook. Zijn nog niet gesubscribed? Doe dat dan ook. Ik ga stoppen met praten, want het wordt me een beetje te veel. Allee, tot ik er weer zie, maar zonder een rosse opblaaspop met borsthaar. Bernard. Doei! Tada!